Ik deed mee aan Tracing Your Roots. En ik zat daar en opeens hoorde ik dat jij ook mee zou doen aan de expositie. En mijn eerste gedachte was eigenlijk, dat vind ik eigenlijk gek. Niet gek dat je meedoet, maar gek dat wij beiden meedoen, met dezelfde vragen zitten. Maar apart zouden tentoongesteld worden. Dus dat vond ik gewoon een heel gek idee. En ik vond het in eerste instantie natuurlijk, omdat we elkaar al de laatste 10 jaar weinig gesproken hebben, vond ik het wel echt een grote drempel om overheen te gaan. Om dan toch dat berichtje te sturen, want dan zit je toch met vragen zoals, wat gaat zij ervan vinden? Zit zij hier überhaupt wel op te wachten als ik contact opneem met haar? Maar ik vond het toch heel belangrijk om het te doen, omdat het vooral ook in de expositie gaat over onze familie. En wij zijn familie. Ja, en samen kom je toch dichter bij dingen aan elkaar verbinden en tot begrip. Dan dat je het allemaal in je eentje moet uitzoeken en voelen en bedenken. Dus ik denk dat daar het ook heel fijn is om om elkaar dan weer te vinden. Ja, absoluut. Dus ik vond het eigenlijk alleen maar heel leuk. En toen je appte. En ik dacht ook, ja, misschien is dit juist een manier om weer dichter tot elkaar te groeien. En ik denk, we hebben zo weinig herinneringen van onze opa, dat we ze eigenlijk allemaal sowieso zouden moeten delen. Ja. Zodat je samen iets meer herinneringen hebt. Het is niet alsof we brieven hebben of dagboeken of dat soort fragmenten. Maar we hebben wel muziek en ik denk dat dat iets is dat in onze familie heel centraal staat. Dus dat je muziek gebruikt om gevoel te uiten. En ik denk dat onze opa daar ook mee gestart is. Ja, en ik heb zelf altijd het idee, als ik de liedjes luister, zeg maar, hij is er niet meer. En ik kan hem geen vragen stellen. Maar als ik dan die liedjes luister, dan is het toch net alsof hij bij me is, zeg maar. Alsof hij voor mij zingt. En het is toch heel bijzonder om dat dan wel te hebben. Gewoon hoe iemands stem klinkt is zo belangrijk. En ik kan me ook voorstellen dat je dat heel snel vergeet als iemand sterft. Dat we daar dan toch een soort van documentatie van hebben. Dat is gewoon heel bijzonder. Enerzijds is het zijn taal omdat hij zowel Maleis spreekt als Nederlands. Hij heeft liedjes van daar, van hier. Maar het is ook zijn taal, want muziek is zijn taal. En de manier waarop hij gitaar speelt, of de manier waarop hij zingt en hoe die gitaar klinkt, dat hoor ik ook heel erg terug in de manier waarop de mensen om me heen, nichtjes, neefjes, ooms, tantes, hoe iedereen muziek maakt. Zeg maar je hoort wel dat bijvoorbeeld de liefde voor gitaar, waar dat vandaan komt. Ja, ik denk dat bij velen van ons muziek eigenlijk gewoon echt door de aderen stroomt, om het zo maar te zeggen. Bij mijzelf ook. En ja, het is toch mooi om te zien hoe dat eigenlijk een lange traditie is, die eigenlijk dan gestart is bij onze opa. Het is mooi om te zien hoe eigenlijk zonder woorden dat is doorgegeven, zeg maar. Ja, dat denk ik ook. Dus ik ben blij dat we per ongeluk allebei meededen en dezelfde vragen hebben. Ik ook. Ja, dat komt toch ergens vandaan, denk ik.